Ja, dus dat is verder wel goed. Okay. Ja, ik moet niet omvallen inderdaad. Jan moet hier groeien. Hier en ineens, al daar hebben we nog een rekening. Morgen zit echt een fikke goed in, ja? Nee, dit gaat goed. Dit de boer, ja? Het zit er al mooi in. Ja, nu moet het dan weten. Ja. Deze dat je gecertificeerd op het steeds meer doet. Met wonderlassen. Ja, dat moet zichzelf in. If I saw you in heaven, would it be the same? If I saw you in heaven, I must be strong. Beste mensen, met een prachtig mooi gezongen Tears in Heaven door Nieke Sprekers hebben de lichtjesavond van vanavond in deze geopend.
Het is alweer de derde keer dat we de lichtjesavond mogen houden voor de hele gemeenschap van Reesem. De dagen worden korter, het is eerder donker, het weer is somber en koud. Gevoelens van gemis en wellicht onmacht zijn heftiger en voelbaarder dan anders. Terugkijken zeggen we vaak, het is al zoveel dagen, maar langzamerhand wordt het zoveel weken, zoveel maanden en uiteindelijk zoveel jaar geleden. Mensen verdwijnen uit ons dagelijks leven, maar nooit uit onze harten. Ons thema van vorig jaar drukte dat ook uit, wat je in je hart bewaart, raak je nooit meer kwijt. Hier staan we als gemeenschap van Reesem om vanavond in een korte bijeenkomst bij elkaar te zijn. Om te herdenken wie ons in de afgelopen tijd zijn ontvallen, dichtbij en verder weg. En om troost en steun bij elkaar te zoeken. Daarom is een moment als dit ook zo belangrijk. Samen als gemeenschap, familie, buren, bekenden, misschien zelfs onbekenden, het verdriet met elkaar te delen. Om in de dagen die daarna nog eens terug te kijken op een bijzonder moment, zo aan het einde van het jaar. Het is en bleef mooi elke keer weer te zien dat er ook nu weer veel mensen gekomen zijn. Dat geeft aan dat er een behoefte is, samen als gemeenschap van Reesem, ook moeilijke momenten met elkaar te delen. Soms kwam een overlijden verwacht, soms geheel onverwacht. Dichtbij in eigen kring of rondom ons heen. En telkens raakt het ons weer als een goede bekende ons ontvalt. Op deze plaats denken wij ook aan familieleden, vrienden en bekenden die buiten deze gemeenschap overleden zijn. We denken ook aan alle mensen die op welke manier dan ook, wereldwijd misschien, te maken hebben met de dood. En ieder staat hier met zijn eigen gedachten en gevoelens. Ook al zijn er vele woorden van troost en hulp, een ander kan dit niet aanvullen en een ieder moet zijn eigen weg hierin vinden. Maar het kunnen en willen delen van elkaars verdriet is mogelijk een eerste stap op weg naar een nieuwe toekomst. In dit moment van samen zijn denken wij terug aan hen die ons ontvallen zijn het afgelopen jaar en in voorgaande jaren. En dat doen we door middel van woord en muziek. Om de vier kaarsjes die hier staan aan te steken en vervolgens zal Nicole Nijland een gedicht aan ons voordragen. Ik lees telkens een gedichtje en Elena zal daarna stuk voor stuk de vier kaarsen aansteken. Het gedicht heet Daarom maken wij licht. Omdat ieder lichtje een verhaal is, groter dan alle woorden, van missen en dood, van liefde levensgroot. Die wij spraken en hoorden, daarom maken wij licht. Want niet alleen is, als de dagen donker zijn. Zo ver weg, zo dichtbij, de sterren voorbij, leven in liefde en pijn, daarom maken wij licht. De schreeuw en de stilte, de warmte en de kilte, die je steeds weer op je weg vindt. Daarom maken wij licht. Worden vergeten, omdat ze werkelijk bestaan, iedere naam, ieder licht, iedere ziel, ieder gezicht, gekoesterd in onze harten voortaan. Daarom maken wij licht. Elke dag aan je. Ik mis je niet minder, maar meer. Je bent er steeds langer niet. Ik denk aan je als ik wakker word. Ik denk aan je als de kraan ligt. Ik denk aan je als de koelkast leeg is. Ik denk aan je als de zon schijnt. Als ik zo graag met je wilde fietsen. Als ik zo graag met je buiten wilde zijn. Ik denk aan je als ik je wil vertellen van een kleinkind dat komt. Van onze zoon die gaat scheiden. Van de auto die verkocht is. Ik denk aan je als iemand zomaar zegt, alles goed, nooit meer alles goed. Soms gaat het beter dan anders. De ene dag is mijn gemis zachter dan de andere. Sinds anderen zeggen, het is maar beter zo, hij is goed af, zij heeft niet geleden. Het was niet veel meer. Verlang ik nog meer naar je. Mijn dag is beter als je naam wordt genoemd. Als ik merk, je wordt niet vergeten. Yeah, Christmas.
Je roept me, je hoort me, je redt en verstoort me. Geloof me, beroof me, verstikt en verdoof me. Je ademt en leeft, zit ik en weet me. Vertrouw me, beschouw me als mens en behaal me. Van boze gedroom die opkomen dagen. De eenzame vragen van eindig geluk. Ik kus je, ik zus je, ik doof en ik blus je. Je blijft heel dicht bij me, maar in mijn hoofd rust je. Zal ik niet altijd december moeten zijn? December, de feestmaand vol met lichtjes. Ook vanavond zetten we een lichtje neer bij een dierbare die we moeten missen. December, lang donker in de ochtend en vroeg donker in de avond. Een lichtje geeft dan warmte. Een warmte die velen van ons die hier nu zijn moeten missen. Een warmte terwijl je eigen hart zo koud is door het verlies en door je vele tranen. December, de maand met veel reclame. En media die je hart niet aan kan. Een en al gezelligheid en samen moet je zijn. Om met je familie en vrienden de feestdagen te vieren. Juist dan is het gemis zo voelbaar. Want bij velen blijft een stoel leeg. December, een maand die knauwend wordt afgesloten. En vuurpijlen hemelhoog de lucht in. Kon je maar even mee met zo'n, komt het verlies en gemis keihard binnen. Op naar het nieuwe jaar. Wat zal het ons brengen? Het is maar goed dat je niet alles weet. Vertrouwen hebben. Geloof, hoop en liefde. Maanden die geen december heet. Samen iets dragen. Samen elkaar steunen. Hoe klein ook. Zodat we elkaar warmte kunnen geven. Als je straks een kaarsje aansteekt, geef dit even warmte. En voel je je dierbare dichtbij. Koester dit moment en sla het op in je hart. Het zal altijd december moeten zijn. Ik steek een kaarsje aan, omdat vandaag veel waarde heeft. Om er bewust bij stil te staan, wat voor mooi mens er heeft geleefd. Uitgaans zelfs aan de Lentversweg zal er allemaal nog een ansichtkaart worden uitgereikt met de tekst erop, laat je hart schijnen. Dank u wel nogmaals voor de komst en voor straks allemaal wel thuis. Markie.